We hebben vandaag stilgestaan bij het feit dat het met de economie van Aruba heel erg goed gaat. Er is een enorme economische groei. En die wordt natuurlijk in belangrijke mate veroorzaakt door de groei aan het toerisme. Die is echt weer op niveau van voor de COVID-periode. En er worden ook hoge economische groeiramingen voorspeld voor dit jaar. 9% economische groei en voor volgend jaar 3% economische groei. Dat is heel positief. En dat maakt ook dat de begroting, zoals de regering die bij ons heeft ingediend, dat die er ook goed uitziet. De regering heeft een sluitende begroting voor het volgende jaar gepresenteerd, voor 2024. Met ook overschotten boven de norm van 1% bruto binnenlands product. En dat is heel belangrijk, want de regering heeft ook nog enorme schulden. Het schuldniveau van Aruba ligt nog steeds op een heel hoog niveau van 83%. En omdat die begroting nu ruimte biedt, is er ook de mogelijkheid om daadwerkelijk meer schulden af te gaan lossen. En ook te zorgen dat er meer ruimte komt voor investeringen. Investeringen zijn natuurlijk ook nodig om de economie verder ook weer te stimuleren en te zorgen dat er duurzame economische groei gaat ontstaan. Dus wat wij tegen de regering hebben gezegd, nu die situatie er eigenlijk op dit moment zo positief uitziet, zorg nou ook dat je een aantal hervormingen ook echt nu gaat doorvoeren. Dus verdere vereenvoudiging van het belastingstelsel, kijk naar die btw-heffing of je dat kunt realiseren, een aantal andere ontwikkelingen, hervormingen die nodig zijn in de zorg en sociale zekerheid met het oog op de vergrijzing. Voer dat nu door, nou je daar ook de mogelijkheden toe hebt en zorg ervoor dat die overheidsschuld naar beneden gaat, want de situatie in de wereld is natuurlijk toch heel erg aan verandering onderhevig. We weten dat er op dit moment een hoge rente overal geldt. Dus zorg dat je op dit moment, nu er financiële mogelijkheden zijn, die ook inzet om tot duurzaam economische financiële situatie te komen. De neiging is natuurlijk, we hoeven niet zozeer te hervormen, want we hebben toch al wel voldoende inkomsten. En onze boodschap is heel nadrukkelijk, zorg nou, nu het juist een economisch gunstige situatie is, dat je nu met die hervormingen aan de slag gaat. En in Nederland zeggen we dan wel eens, repareer het dak terwijl de zon schijnt. Maar ja, de zon schijnt hier altijd, maar dat is eigenlijk de boodschap, dat je daar nu mee aan de slag gaat, nu de situatie eigenlijk gunstig is. En daar komt nog bij dat de regering natuurlijk ook weer extra centjes moet reserveren vanwege de extra rentelasten die betaald moeten worden rondom die COVID-lening. Ook dat vraagt zo'n 30 miljoen extra, wat moet ingepast worden in de begroting. Dus dat is ook weer een extra uitdaging om dat wel te realiseren.